Na de koude winter is de lente dan eindelijk gekomen. Het vee is weer buiten en de vogels zingen hun voorjaarslied. De wijngaardslak is ontwaakt uit haar winterslaap. Haar voedsel hoeft ze niet ver te zoeken, want er is al volop jong groen. In het heuvelland ontspringen overal kleine bronnen. Het water stroomt weg in smalle beekjes die leven brengen in het landschap dat enkele weken geleden nog zo dor en somber was. Waar het water traag stroomt, wordt de grond drassig. En hierdoor ontstaan ideale groeiplaatsen voor de grote dotterbloemen die door allerlei insecten bezocht worden. Naast deze voorjaarsbloemen heffen ook de reuzenpaardenstaarten hun uieren vol sporendoosjes omhoog. De bijen wippen even aan bij de gevlekte dovenetel, die op iets drogere plekken groeit. De aironskelk trekt de insecten op haar manier aan. Kleine vliegjes op zoek naar warmte kruipen haar bloemen in en zorgen daarbinnen ongewild voor de bestuiving. Hoog boven de grond komt het jonge blad aan de bomen, zoals in deze lindengalerij. Nauwelijks is dit jonge blad er, of er verschijnt al een leger van kleine veelvraten die zich te goed willen doen aan het sappige groen. Vooral de rupsen laten zich in deze niet onbetuigd. Zij vallen echter op hun beurt weer ten prooi aan de vogels. Te midden van al dit leven gaat het water rustig zijn gang. Het dient de mens door het aandrijven van zijn watermolens, die vooral in het zuiden en oosten hun bijzondere bekoring aan het landschap geven. De sleedoorn, een soort wilde pruim, staat nu in volle luister. Haar stekelige takken zijn overladen met sneeuwwitte bloesem. Rondom de boerderijen staan de bloeiende vruchtbomen die ieder erf opfleuren. Daar vindt men de appelbloesem die dicht tegen de twijgen zit en de tere kersenbloemen aan hun lange dunne stelen. Zo brengt de loop der natuur in elk jaargetijde afwisseling en schoonheid voor ieder die het maar zien wil.